Zo, wij zijn terug vertrokken naar Vogelwaarde. Zeg tada camping. Tada tot de vogel. Het is ook wel rustig hier aan de Vogelweg. Ik moet natuurlijk niet met de fietskar langs de N290 gaan rijden. Hè. Er zijn voldoende polderwegen hier. Nader Vogelwaarde. Het zou wel leuk zijn als Vogelwaarde de 30 kilometer route krijgt. Hier momenteel 50 per uur. Je ziet de wagens komen snel aan. In Rapenburg 30 km per uur. Zou toch wel best kunnen, want in het andere dorp, Tergolen, daar is de volledige zone 30 km per uur. Het is nog altijd wel een verschil tussen 30 en 50. Zo, aankomst Vogelwaarde. Even kijken hier op Rapenburg. Het is een lastige route, want je kan maar in één richting feitelijk erdoor. En dan ook nog met die 50 km per uur momenteel is toch wel iets te snel. Het zou leuk zijn naar 30. Het zou ook wel leuk zijn dat men de fietsstraat toepast, voorrang tot fietsers. Vind ik persoonlijk. Ik zeg, de auto's kunnen wel even wachten. Dergelijke toepassingen zijn er wel in Sint-Niklaas. Ik weet niet of dat hier in Nederland toegepast kan worden, maar bon, toch wel even als er fietsers zijn, de voorrang eerst op de fietsers. Zo, toch wel even vlot door Rapenburg en aansluitend terug hier de Bossenstraat. Zo, de Bossenstraat, redelijk veel ruimte. Dus ik ben momenteel aan de snelheid van 13,5 km per uur. Alleen met een gewone fiets. Dus dat is de snelheid die men dus aanraadt. De maximumsnelheid met dergelijke kar. En hier heb je de fietsmaker, Jo de Blok. Dus Jo de Blok die perfect dergelijke fietskar heeft gemonteerd en verbonden aan de fiets. Het is ook wel een aanrader voor hier langs te komen. Voor onderhoud, voor montages en noem maar op. Zo, wij zijn er terug. Ondertussen is Eline even wakker geworden. Ze was eventjes een dutje aan het doen. Zo, beste mensen, dat was het leuke fietstochtje met de fietskar. Tot de volgende keer. Kom, we gaan binnen, Eline.